Enige tijd geleden plaatste de juniorkamer Venray een oproep in Pelemaas om mensen op te geven die wel eens een ontbijtje als verrassing konden gebruiken. Afgelopen zondag werden die ontbijtjes afgeleverd. Mensen die al jarenlang steun en toeverlaat zijn voor een zieke, mensen die zware tegenslagen te verwerken hebben of gewoon iemand die er even flink doorheen zit. Allemaal redenen om die personen te nomineren voor een verrassingsontbijt. Of, zoals de leden van de juniorkamer het noemen, een kanjerontbijt. Waarom? Omdat die mensen dat verdienen. Die doen het al jaren, die doen dat in de vrijwilligerssfeer, in de zorgsfeer, in de mantelzorgsfeer. En wij vonden het wel een keer een heel goed plan om die mensen eens een keer te verrassen met een kanjerontbijt. Dit is de eerste keer dat jullie dat organiseren? Ja, dit is de eerste keer. Het volgt ook een beetje uit onze respijthuis wat we aan het opzetten zijn. Hebben we eigenlijk de vrijwilligerskant van Venray een keer goed onder de loep genomen. En wij zijn zelf ook vrijwilligers. En we vinden het ontzettend leuk om te doen. En wie weet geeft het nog een keer een vervolg. Er werden 60 ontbijtjes rondgebracht in Venray en Kerkdorpen. En aan ieder ontbijt zit een apart verhaal. Ja, die hebben allemaal via de mail hebben ze ons hun verhalen verteld. En ik moet zeggen dat ging van steun en toeverlaat in goede en slechte dagen tot ook wel hele heftige verhalen. En dat geeft me wel aan dat er dus echt behoefte is voor een dergelijk ontbijt. En de verhalen gaan over een man die al jaren voor zijn vrouw zorgt, tot iemand die altijd thuis voor iemand klaar staat. Ik ga natuurlijk niet alle details over vertellen, want dat blijft bij die mensen zelf. Maar iedereen heeft echt het kanjerontbijt zeer, zeer verdiend. Een van de aangevers is Arjen. Hij gaat met zijn gezin mee om de familie in kwestie te verrassen. Nou, het zijn hele goede vrienden van ons. We hebben een hele rumoerige periode achter de rug. Aan de ene kant een beetje in de werksfeer, aan de andere kant met de gezondheid aan het sukkelen. Per november gaan zij zelf beginnen met een Bakker Bart filiaal hier in Venray. Dus dan gaan ze ook ontbijtjes maken voor andere mensen. Dus laten ze nu zelf maar eens een keer goed verwennen. Wat vind je van het initiatief van de juniorkamer om ontbijtjes uit te delen? Ja, heel erg leuk. En de titel is ook heel erg leuk, kanjerontbijt. Een keer wat anders. Dus kijk, een ontbijtjes natuurlijk is normaal en wel, ja, gewoon leuk. Ook door andere bedrijven zeg maar wel eens gedaan. Maar ik vind het initiatief heel erg leuk. Ja. En dan is het tijd om aan te bellen en de familie te verrassen. Hallo! Hallo! Hoi. Hallo! Verrassing! Hallo! Wat gaat hier gebeuren? Hallo! Dat had je niet gezegd. Verrassing! Nee, anders is het geen verrassing. Voor jullie, een kanjerontbijt. Och. We hadden van de familie Wiene een mailtje gekregen over jullie verhaal. En dat vonden wij een heel mooi verhaal. Met jullie plan die jullie nog hebben. Alsjeblieft, dankjewel. Kijk, dankjewel. Ga ervan genieten, zou ik Ja, dat zeggen. gaat goed komen, dankjewel. Voor veel ontvangers van de ontbijtjes was het een flinke verrassing op de vroege zondagmorgen. Nee, het is voor mij niet zo vroeg. Valt wel mee. We zijn al eventjes wakker. En dat is niks geen wonder met van die lieve kinderen. Maar toen ook die wat te eten hadden, kregen de papa's en mama's ook even tijd om te genieten van het kanjerontbijt. Autocrossclub Het Veulen houdt op zondag 14 oktober de jaarlijkse autocross aan de Timmermansweg in IJsselstein. Aan de wedstrijden nemen ook heel wat jeugdige talenten uit de regio deel. Een lange periode is er gesleuteld aan allerhande auto's. En nu de mais is geoogst, kan het vrijgekomen land gebruikt worden om het gas in Zeven flink in te trappen. Autocrossclub Het Veulen, dat is een club die bestaat al meer dan 30 jaar. En die werken eigenlijk, of die organiseren elk jaar 1 of 2 wedstrijden. En dat zijn autocrosswedstrijden. En dat is meestal in het voorjaar en het najaar. Ja, zoals je nou ziet, als het land leeg is, dus als de mais eraf is, dan kunnen wij weer crossen. Dan bouwen wij hier het terrein op. Dan komen al onze leden die komen helpen. En om 1 uur beginnen we hier met bouwen. En om 5 uur dan staat hier een prachtig circuit klaar. Ja, dat is gewoon fantastisch om te zien. Iedereen helpt daaraan mee. En dan is dat geweldig om te zien hoe dat in zo'n korte tijd helemaal omgetoverd wordt tot een volwaardig circuit. Met veiligheidszones en dranghekken en alles wat erbij hoort. Vlak voor de kampioenschapsmanches mag de jeugd van 12 tot 15 jaar het spits afbijten. Eentje daarvan is de 14-jarige Renske. Jij gaat zondag je eerste wedstrijd rijden? Ja. Wat zijn je kansen? Ja, vrij klein. Komt er ook nog wat stuurmanskunst bij kijken? Ja. Vooral als je hebt greppels, zeg maar. Ja. Sporen en daar wil je auto heel graag in, dus moet je tegensturen. Komende zondag 14 oktober beginnen de wedstrijden al om 11:30. Van
we hebben alles bij elkaar ongeveer een 55 maandjes. Dus ja, dat moet echt poot aangespeeld worden, willen we voor het donker klaar zijn. Dus dat geeft ook het spektakel aan. Het is gewoon ja, van 11:30 tot 6:30 is het spektakel hier op het terrein. Dat is fantastisch om te zien. En daartussendoor moet de baan af en toe een keer wat vlakjes gemaakt worden. Want anders dan zijn de bulten zo groot dat we niet meer fatsoenlijk kunnen rijden. En daartussenin hebben de quadjes en de bromfietscrossers hebben we de kans gegeven om ook een keer een wedstrijdje te kunnen rijden. En dat is ook fantastisch om te zien, want er komen mannetjes van 3 jaar op een quadje en die gaan hier door het zand. En ja, dat is gewoon heel mooi om te zien. Het is de laatste week van Mindmap, de manifestatie over kunst en psychiatrie die 25 mei in Venray werd geopend. Zondag 14 oktober wordt de tentoonstelling afgesloten. De manifestatie duurde bijna 5 maanden. Mindmap heeft het werk van 75 kunstenaars en schrijvers naar Venray gebracht. Eerder werd bekend dat dit evenement in totaal 20.000 bezoekers heeft getrokken. Het bezoekersaantal is vooral te danken aan de vele geïnteresseerden in de laatste periode van de manifestatie. Aanvankelijk was het nogal wat mager, maar allengs de manifestatie ging het steeds beter. En de bezoekers kwamen overal vandaan. Dat maakt het ook wel heel erg bijzonder en heel erg leuk voor ons. Waar kwamen bezoekers allemaal vandaan? Groningen, Haarlem, Duitsland, België. Natuurlijk ook omgeving van Venray, ja, overal vandaan. Ja. Aankomend weekend is het slot van de manifestatie. Dit wordt er beide dagen op een bijzondere manier afgesloten met 2 activiteiten. Op zaterdag de 13e is er nog een rondleiding die Marijke en ik zelf geven langs alle locaties van de routes. Voor alle mensen die Mindmap nog niet gezien hebben en het dan nog willen zien. Overigens is het dan geopend van 11 tot 5. En op zondag de 14e is in Oderpark de presentatie van het boek Mindmap, waarin over alle activiteiten en alle tentoonstellingen, kunstenaars, schrijvers, iedereen die mee heeft gedaan, ook de instellingen buiten Oderpark, die laten zien wat er binnen hun muren gebeurd is in het kader van Mindmap. Na het afsluitingsweekend werkt Oderpark alweer aan een nieuwe tentoonstelling. Dit is een expositie die Oderpark opdraagt aan de voormalig curator Theo Lenders, die vorig jaar overleden is. En die eigenlijk probeert te laten zien hoe dat kunst en Oderpark er in zijn hoofd heeft uitgezien. Dus we nodigen kunstenaars uit om daar een bijdrage voor te maken. Het is een ode aan Theo en zijn manier van denken en hoe hij beeldende kunst als heel belangrijk vond om te kunnen laten zien hoe de wereld ervoor staat. Deze expositie wordt op 2 november geopend. Maar er zijn eerst nog 3 dagen om de manifestatie Mindmap te bezoeken. Het is vandaag Wereldreuma-dag. Op deze dag wordt wereldwijd de aandacht gevestigd op de ernst en impact van reuma. Via diverse activiteiten onderstreept het Reumafonds de gevolgen van reuma voor het dagelijks leven van patiënten en de omgeving. In Venray werd er vandaag aandacht aan besteed in de Kemphaan en de Sprank in Venray. Het thema van dit jaar is bewegen, iets dat hoog op de agenda staat bij de Reuma-patiëntenvereniging. Bewegen voor reuma-patiënten is heel belangrijk, want het houdt je spieren soepel, waardoor pijn in de gewrichten en dergelijke ook afneemt. Het helpt je gewoon beter te functioneren en je blijft langer fit door bewegen. Over het algemeen is reuma een bekende en geaccepteerde ziekte. Toch is het belangrijk dat er elk jaar een dag speciaal aandacht aan wordt besteed. Omdat mensen eigenlijk nog onvoldoende stilstaan bij de impact wat het heeft op het dagelijks leven als je te horen krijgt dat je reuma hebt of artrose. Dat heeft gewoon een enorme impact voor iedereen, maar ook niet alleen voor de reuma-patiënt zelf, maar ook voor zijn omgeving. Wat voor impact heeft het dan? Gewoon hele dagelijkse dingen worden niet meer vanzelfsprekend. Een pot opendraaien is ineens niet meer dat zomaar gaat. Het opstaan kan een heel probleem worden, want je bent 's ochtends heel stijf. Dus heel veel reuma-patiënten worden pas in de loop van de dag dat ze weer wat actiever kunnen worden. Maar je merkt gewoon in je dagelijkse bezigheden gewoon heel veel belemmeringen lopen. Reuma-patiënten konden vandaag leren hoe ze verantwoord kunnen bewegen. In ontmoetingscentrum De Kemphaan konden mensen meedoen aan fysiofitness en een yogaprogramma. Iemand die weet wat reuma betekent is Riet Wammes. Zij ervaart al jaren problemen door haar reuma.
De ziekte heeft invloed op haar hele leven. Van 's ochtends begint het met opstaan tot een kopje koffie inschenken als de kant te zwaar is en te pijn doet. Tot een aardappeltje schillen. Dus heel divers en heel vervelend. Hoe gaat u daarmee om? Ik heb dat moeten leren in de loop der jaren om met de ziekte om te gaan. De ziekte accepteren is moeilijk door alle belemmeringen die reuma met zich meebrengt. Bewegen kan veel pijn doen, maar is essentieel om te blijven doen. Ik heb mijn hele leven moeten bewegen. Het zij fysiofitness, dat wil zeggen in het water, met name warm water onder begeleiding van een fysiotherapeut bewegen. Daarnaast heb ik nou sinds heel kort, een goed jaar, een heel klein hondje. En daar kan ik dus, al loop ik 6 keer per dag 5 minuten, heb ik toch een half uur bewogen. Met deze Wereldreumadag hoopt de vereniging dat meer patiënten, net als Riet, gaan inzien hoe belangrijk het is om te bewegen. Ze kunnen zich hiervoor aansluiten bij de Reuma Patiëntenvereniging.